Iedereen doet hetzelfde. Kampen in de winkel. Ook onder een boom. Die gesneuveld zijn voor ons vaderland en voor landen, zodat wij in alle vrijheid kunnen leven vandaag. We gaan hier ook over tot de bloemenhulde voor de helden voor het vaderland. Schepenen, geachte leden van onze OCMW-raad, geachte heren ereburgemeesters, geachte heer korpschef en afgevaardigde van onze politiezone, geachte heer commandant en afgevaardigde van de brandweer, heren voorzitters en leden van de vaderlandslievende verenigingen, geachte leden van de Militaria-vrienden, leden van de jeugdverenigingen en muzikanten, beste aanwezigen. Ik wil u uiteraard alle van harte welkom heten in onze raadzaal.
Laat onze herdenkingen zoals vandaag dan ook koesteren en in ere houden, opdat we de verschrikking en het geweld die oorlog en onverdraagzaamheid met zich meebrengen, nooit meer hoeven mee te maken. Ik wil dan ook besluiten met de dankbare herinnering en de grote bewondering voor onze oud-strijders en de vele onschuldige burgerslachtoffers. Ik wil mijn oprechte dank uiten voor de inspanningen die geleverd worden om deze herinnering levendig te houden. En ik hoop dat mijn speech en de talrijke en de opkomst van vandaag voor elk van u die deze herinnering tracht levendig te houden en stimulans mogen zijn in uw verdere werk en het vrijwaren van de vrede.